Lief mens, welkom bij de meditatie. Kom, spring in het diepe van je hart. Ons hart, het centrum binnen ons lichaam, het centrum binnen ons leven. Het is onderhevig aan verschillende getijden. Het kent de kracht van vloed bij het voelen stromen van het leven, bij het ervaren van mooie, ontroerende, hartverwarmende gebeurtenissen, als ook de kracht van eb, het zich terugtrekken bij het ervaren van pijn, verdriet, schuld, falen, leegte en gemis. Ons hart geeft dan ook vaak heel wat te verduren. Ontfermen we ons even over dat hart van ons. Geven we het de nodige zorg, liefde en aandacht dat het verdient. Ja, het is een sprong, een waagstuk, een avontuur. Het vraagt moed, durf om in eigen hart te kijken, om te voelen wat er diep binnen onszelf omgaat. Het kan een steun wezen, voor onszelf, voor elkaar, dat we dit niet alleen hoeven te doen, maar samen, met elkaar. Kom, wezen we moedig. Overkomen we onze angst, onze twijfel, onze onzekerheid en keren we onszelf naar binnen. Zoeken we contact met ons hart. Plaatsen we de intentie om ons hart met liefde te benaderen en er een bedding, veilige bedding te creëren, zodat ons hart zich veilig kan voelen en volledig zichzelf mag zijn. Terwijl het zich omringd voelt, terwijl het zich gedragen voelt, door golven van zachtheid, tederheid, rust en kalmte, golven van begrip, compassie, vrij van oordeel, golven van bereidheid om onszelf en anderen te vergeven, daar waar nodig. Ademen we deze vriendelijke, verzorgende en helende energie zo goed als we kunnen in, heel bewust. Zie in gedachten hoe we deze golven drinken als fris bronwater, tot ons nemen als een medicijn, voorgeschreven door de beste hartspecialist. Voel hoe deze golven ons lichaam binnenstroomt en zich langzaam verspreidt om opgenomen te worden. In al onze cellen, in gans ons wezen, geven we ons over in het grootste vertrouwen aan de helende energetische uitwerking van dit bijzondere medicijn. Zie hoe het met de meest ongelooflijke precisie zijn haar weg vervolgt naar het centrum binnen onszelf, ons hart. Ons hart hunkert naar de zachtste aanraking, naar de grootst mogelijke liefdevolle aandacht. Ons hart verlangt naar sublieme voorzichtigheid, om met het grootste respect benaderd en verzorgd te worden. Terwijl we onze broosheid, gevoeligheid en onze kwetsbaarheid kunnen ontmoeten,
Het kan ons emotioneel maken, omwille van de emoties, gevoelens, gedachten die zich bij ons aanbieden. Geen nood, we zijn veilig. Het maakt deel uit van ons proces. Welke gedachte, welk gevoel, welke emotie er nu ook naar voren treedt. Het zoekt slechts blijk te geven van zijn schreeuwen, zijn roepen, om door ons gezien, gehoord en erkend te worden. Wezen we moedig, ook al voelen we de sterke behoefte om deze confrontatie uit de weg te gaan, te vluchten voor onze diepste, meest verborgen pijn, omdat we het liefst niet herinnerd willen worden aan het herbeleven van zoveel pijn. Ademen we. Blijven we doorademen. Zoeken we elkaar vast te houden tijdens deze pijnlijke, emotionele barensweeën van ons hart, waarin elke vorm van sturen of controle ons ontglipt, waardoor er ons nog slechts rest, dwars door alles heen te gaan. Ademen we rustig in en uit. Doen we dit nog een keer. In en uit. Zie hoe het ons terug bij onszelf brengt. Wij vormen het centrum waar alles gebeurt. We laten controle los. We geven onszelf over. Stellen ons vertrouwen in het proces. We geven onszelf ruimte binnen de welke verandering kan plaatsvinden. Moeizaam houden we vol. We zijn bereid om de confrontatie aan te gaan. We kunnen onze gevoelens, onze gedachten, onze emoties in de ogen kijken. Naast een onwennig gevoel van wat er ons staat te gebeuren, is een verlangen gewekt, gelovend in de kracht van dit moment. Om hoe moeilijk het ook voelt, te kiezen om uit handen te geven en vaarwel te zeggen aan wat ons niet langer verder gaat. We laten gaan wat ons heeft gekwetst. De schuld, het gevoel van te hebben gefaald. We laten gaan het onrecht, het misbruik, de ontkenning van wie we zijn. We laten gaan de pijn, de leegte, het verdriet, het gemis. We laten gaan de jaloezie, de bitterheid, de hardheid, de boosheid, de wrok, het niet kunnen vergeven die in ons is ontstaan. We laten gaan het bedrog, het verraad, de leugen, elke vorm van het in de weg staan van zichzelf of de ander.
we laten gaan. Elk gebrek aan geloof en vertrouwen in onszelf. Elke beleving van innerlijke verdeeldheid, conflict, twijfel en onzekerheid. Elk gebrek aan respect. We laten gaan de hoge eisen die we aan onszelf of anderen stellen. De onvervulde verwachtingen van onszelf of anderen waaraan we krampachtig vasthouden. We laten gaan de angst om onszelf en anderen lief te hebben. Datgene wat ons remt diep binnen onszelf. Vanuit ons verleden, uit vorige levens, of in ons nu moment, of wat ons dreigt te verhinderen om onbevreesd onze toekomst tegemoet te treden. We laten gaan. De liefdeloosheid binnen onszelf. Elke ongezonde verbintenis of belofte. Alles wat heeft geleid tot het sluiten van de deuren van ons hart. We laten gaan. Alles wat ons beperkt, limiteert en onze vrijheid ontneemt. Alles wat onze grootsheid en innerlijke autoriteit ontkracht. We laten gaan alles wat ons belet om thuis te komen bij onszelf en onze levensbron. We geven onszelf de toestemming om te helen, door onszelf en anderen te vergeven, door ons hart opnieuw te laten aanraken en te openen, door onszelf liefdevol vrij te spreken. Het spijt me voor het leed waartoe ik heb bijgedragen. Vergeef me, omdat ik zo vaak mijn pijn laat spreken in plaats van mijn liefde. Ik hou van je en aanvaard je voor wie je bent. Ik dank je voor de levenslessen die mij toestaan om een mooier mens te worden. Kiezen we om terug in onze kracht te komen, door onszelf te verzorgen en te verbinden, en vrede binnen onszelf, de ander en ons leven te kunnen vinden. Vragen we naar balans in het beleven van onze heel eigen kosmische dans. Mogen wij geloven dat dit alles ons leidt naar groei, naar een reizen uit een zee van emoties die we hebben ondergaan en doorleefd. Gunnen we onszelf dit moment om de nabijheid van ons licht en onze schaduw binnen onszelf te ervaren. Omhelzen we beiden, zodat ze doorheen de kracht van het omhelzen niet langer tegen elkaar strijden, maar verzoening bij elkaar kunnen vinden. Hun wederzijdse verzoening is ons fundament van een gezond evenwicht.
en diepe heling binnen onszelf. Het creëert ruimte voor expansie, energie, een grotere vitaliteit en kracht. Het verlost ons hart van de spanning van het krampachtig vasthouden en het niet kunnen loslaten van opgeslagen herinneringen aan emoties, gedachten. In ons fysieke, emotioneel, mentaal en karmische lichaam. Laten we los onze onmacht van het denken dat we dit niet kunnen. Laten we los onze behoefte om alles onder controle te hebben. Laten we los onze nood om alles te weten en te begrijpen wat ons overkomt. Ademen we in en staan we toe. Ademen we uit en laten we los. Doen we dit nog een keer. In en uit. Voel hoe we diepe ontspanning toelaten binnen onszelf, binnen ons hart, binnen ons gehele wezen. We geven uitgaanden de nood om met onszelf en anderen te strijden. We geven uitgaanden het drama en het conflict. We geven uitgaanden de behoefte om ons gelijk te bewijzen. We geven uitgaanden de drang om anderen te veranderen. We laten los het gevoel van vastlopen in onze pijn. Voel hoe het uitgaande geven, het loslaten, ons heel zachtjes tegemoet komt en ons helpt om op eigen tempo en eigen tijd ons hart te openen. Onze gebrokenheid te geven, ons hart te herstellen, om terug lief te hebben, liefde toe te laten en liefde te geven. Liefde is immers de grote eigenaar van ons hart. Liefde geeft er haar leven, haar ziel, haar bezieling. Wij herstellen ons hart in ere en ontzeggen onszelf niet langer de toegang tot volle deelname aan het leven. We durven opnieuw ontvankelijk te zijn. Steunend op het vertrouwen dat wij zelf begoeder zijn van ons hart. Poortwachter van dit mysterieuze gegeven. Meekiezen en beslissen wat al dan niet toegang kan vinden tot ons hart. De liefde voor onszelf en voor het leven zal ons hierin de weg wijzen, opdat ons hart elk moment verder kan.
Rijk is ons geboorterecht, weerspiegeld in de bedoeling van ons leven en gekoesterd in de onpeilbare diepten van onze ziel, waar wij binnen een liefdevol ontmoeten kunnen genieten van een onophoudende stroom van wonderlijk licht, liefde en nieuw leven. Liefdevolle verzuchtingen beroeren ons hart met hemelse trillingen van licht. Ze roepen ons hart, onze ziel, tot diep ontwaken vanuit onze gebrokenheid, om op te staan vanuit een kil en koud ervaren, van zich eenzaam en verloren voelen. Hoor de woorden tot ons gesproken. Kom, liefste, reis als de Fenix uit de louterende geling van de gouden vuurzee. Laat los de brokstukken van je leven. Zie, een nieuw, vernieuwd leven wacht op je. Gun jezelf dit nieuwe begin. Laat los wat is geweest. En kom volledig staan in het nu. Richt vanuit dit prachtige nu je blik naar wat nog komen zal. Ik, de liefde, ben jouw vuur, jouw passionele vlam, de liefdesvonk binnen je eigen hart. De liefde binnen je eigen liefde. Ik ben de geheime grot met verborgen schatten. Ik ben degene die je onophoudend vraagt. Open u. Ik ben degene die jou met mijn liefde bezielt. Je telkens nieuwe wegen en leven geeft. Ik roep je hart, je ziel tot diep ontwaken. Kus en zoen je met mijn levensadem. Sta op, mijn liefste. Kom toch, mijn schoonste. Voel de chemie. Het willen ontwaken. Beleef de passie van het ontvlammen, zonder zich te verbranden. Van het licht van liefde, van jouw innerlijke vuur. Soeverein is je hart, je zetel van onafhankelijkheid. Voel de roep van ware liefde, als een niet te negeren echo in je hart. Nestel je in de armen van verzoening. Zeggen we samen, reis, o hart van mij, schoon als de maan, stralend als het goud van de zon. Zoet is het ontwaken, het wakker gekust worden uit mijn diepe slaap. Liefdevol is het treffen, waar erkenning stroomt. In vervulling gaat mijn droom, dit is wat het me bracht. Een gloeiend en stralend hart. Hersteld en geheeld, geeft het thans
al zijn nieuwe gevonden hartswarmte weer. Namaste.